en leuk dat je weer meekijkt naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag woensdag en ik ben morgen alweer 37 weken zwanger. En ik ben in elk geval blij dat ik die 37 weken gehaald heb. Want vanaf 37 weken mag je ook thuis bevallen. En dat is toch iets wat we wel graag zouden willen als dat allemaal kan. Dus dat is in elk geval fijn. Ik zal nog even een update geven van de afgelopen paar dagen. Afgelopen maandag had ik weer controle bij de verloskundige. Alles zag er goed uit. De groei die was goed. Het hoofdje lag alvast naar beneden. Het was nog niet helemaal ingedaald, maar dat kan aankomende weken kan dat gebeuren. De bloeddruk die is gelukkig wat omhoog gegaan. Vorige keer was natuurlijk mijn ijzerwaarde ook heel erg laag. Dus ik ben sinds een aantal maanden ben ik aan de ijzertabletten. Dus ik heb van de week weer bloed laten prikken. En als het goed is krijg ik daar aanstaande maandag de uitslag van. Want dan heb ik weer een nieuwe afspraak bij de verloskundige. Mijn arm die is trouwens helemaal blauw van het prikken. Ik had dat vorige keer ook al. En toen werd het ook helemaal dik. En toen zei Niels van volgens mij heeft ze ergens verkeerd geprikt. Of iets. Maar ja, dit keer had ik iemand anders en nu is mijn arm gewoon weer blauw. Niels die moet natuurlijk best wel vaak bloed prikken vanwege suikerziekte. En die zegt ook van ik heb dit echt nog nooit gehad. Ik zal het eventjes laten zien. Het is nu al wel weer minder als afgelopen dagen hoor. Maar er zitten ook een paar bloeduitstortingjes zitten erbij. Ja, ik heb echt geen idee hoe dat kan. Maar goed, dat zal denk ik wel aan mijn lichaam liggen. Verder hebben we gisteren ook het bed verschoond. En we hebben vanuit het kraampakket hebben we nu op ons bed liggen. Over dat zeiltje hebben we nog een waterdichte Molton gelegd. En die heb ik gewoon bij de Action vandaan. Molton dat beschermt eigenlijk tegen het doorlekken van urine of vruchtwater. Dus dat hebben we vanaf gisteren hebben we dat op ons bed liggen. En verder, alles staat eigenlijk klaar. De vluchttas voor als we eventueel wel naar het ziekenhuis moeten. Het kraampakket staat klaar. De eerste kleertjes liggen klaar. Dus dat is eigenlijk allemaal op orde. En dat is wel fijn, ook voor je idee dat het gewoon allemaal lekker klaar ligt. Ik heb van de week weer een pakket binnengekregen van Chiquelle. Hij is echt mega groot. Er zitten weer een aantal kledingstukken in, want ik heb weer een leuke samenwerking met Chiquelle. En ik ga het nu eventjes uitpakken en kijken wat er allemaal in zit. Even kijken, dit was volgens mij een jurkje, een trui, nog een trui en nog een trui. Maar dan een wat langere trui, dus deze kan je volgens mij soort van als jurkje ook dragen. Ik ga het eventjes aandoen, ik ben heel benieuwd. Ik heb mijn stellage weer opgebouwd. Dit is de eerste trui. Ik heb deze in maat XS aan. Als ik mijn arm in de lucht doe, komt hij een beetje kort. Maar dat komt natuurlijk voornamelijk door mijn buik die een beetje in de weg zit. Maar ja, voor de rest is het wel een chill truitje. Hij is lekker zacht. Ik denk voor op een spijkerbroek dat hij ook wel heel erg leuk is. En deze kleuren zijn natuurlijk ook weer helemaal top. Dus dit is de eerste trui. Trui nummer 2. En die vind ik ook echt heel erg leuk. Ik zou hem eventueel ook nog als een soort kooltrui voor als het echt heel erg koud is buiten. Zou je hem dicht kunnen doen. Even kijken. En deze trui is gewoon one size. Dus hij valt ook even wat ruimer en wijder. En ook de mouwen die zijn wat langer als die trui van net. Kan eigenlijk niet op deze broek. Want deze broek is echt wit. En dit is wat meer een crème kleurige stof. Maar goed. Dan zien jullie in elk geval even hoe die eruit ziet. En ik ga nu het volgende kledingstuk aandoen. Oké, deze vind ik ook echt heel erg leuk. Sowieso de kleur is natuurlijk al helemaal mijn ding. Nou, het is een jurk. En het is best ook wel een zware stof. Dus hij is lekker warm. En er zit hier een soort van zakje, dingetje. En dat zit vast aan het bandje. En dat kan je eventueel ook losmaken met dit clipje. Maar ik vind het op zich wel een grappig item of detail op de jurk. En voor in de winter kan je hier natuurlijk een leuke panty onder doen. Met laarsjes bijvoorbeeld. En ook dus voor als je zwanger bent, kan deze jurk eigenlijk prima. En nu ga ik het laatste item passen. Ook weer super chill voor de winter. Het licht gaat weer eens uit. Ja. En wat ik bij deze leuk vind, die grote knopen die erop zitten. Deze jurk is ook one size. En je hebt hem op de website ook nog in het grijs en in het zwart. En ook deze kan weer prima voor als je zwanger bent. Want ja, hij is echt huge. Bij de hals komt hij even iets hoger. Maar ook deze natuurlijk weer met een panty en laarsjes eronder is natuurlijk helemaal top. En gewoon voor lekker voor thuis op de bank is het ook echt een heerlijke trui.
Hij is ook best wel dik, lekker warm is hij. Dus nou, ik ben echt wel weer blij met alle items. De twee truien die ik als eerste aan had, die staan denk ik toch even wat leuker als je niet zwanger bent, als je geen buik hebt. En daarom doe ik ook even deze twee foto's erbij, zodat jullie goed ook kunnen zien hoe ze anders vallen. Verder zal ik ook alle linkjes van de items die ik heb aangehad onderin mijn vlog bij de beschrijving zetten. En ik mag jullie ook weer een leuke kortingscode meegeven. Dat is weer Carlijn20. En met deze code krijgen jullie 20% korting op alles op hun website. Behalve weer op de make-up en op de items die al in de sales zijn. De korting blijft weer 5 dagen geldig, dus mocht je wat leuks zien, wacht dan niet te lang met bestellen. Ik ga me nu weer even omkleden. Verder heb ik vanochtend al best wel wat gevlogd van de vorige week vlog en nu natuurlijk deze items. Dus ik ga denk ik gewoon lekker op de bank liggen en ja, verder niks doen. Vanavond nog even koken. Dan komt Niels thuis en staat het eten lekker klaar, dat is wel lekker. En ja, verder lekker rustig aan. Morning, het is vandaag donderdag 16 december, dus ik ga pakketje nummer 16 openmaken. Even kijken, het is het vitamine C masker van Hydropeptide. En ik moet zeggen dat ik deze eigenlijk al een tijdje in de salon heb liggen, maar ik heb ze zelf nog nooit gebruikt. Dus ik heb ze ook nog nooit bij klanten gebruikt. Eigenlijk alles wat ik in de salon gebruik wil ik eerst even zelf uitproberen. Nou ja, ik ben heel benieuwd. Dit is de beschrijving wat erbij zit. Het masker bevat pure vitamine C. De verstevigende ampul is gevuld met collageenverhogende en rimpelontspannende peptiden om de activiteit van vitamine C te vergroten en de resultaten te verbeteren. Wat doet dit masker? Het verstevigt de slappe huid, verheldert opgehoopte pigmentatie en beschermt de huid met krachtige antioxidanten. Zie op de achterzijde van de ampul hoe je het masker moet gebruiken. Nou, er staat hier een gebruiksaanwijzing achterop. Wat je doet is dit zakje openmaken. Je doet de ampul erbij. Je vouwt de bovenkant een beetje dicht en je schudt hem heen en weer. Haal je het masker eruit, breng je aan op het gezicht en laat je ongeveer 10-20 minuten zitten. En daarna kan je hem eraf halen en kan je nog een dag of een nachtcreme aanbrengen. Nou, ik heb net al even mijn gezicht gereinigd van tevoren. Dat is eigenlijk wel de basis van je huidverzorging. Ook als je bijvoorbeeld een dag of een nachtcreme aanbrengt, is het het beste om eerst even je huid daarvoor te reinigen. Want een gereinigde huid neemt ook beter het product op wat je daarna aanbrengt. Even kijken of er zo wat uit wilt komen. Ja. Nou, het is een vliesmasker. En ik doe nu dus de ampul erbij. Dan vouw je de bovenkant een beetje dicht. En schud je hem even heen en weer, zodat het hele vliesmaskertje gevuld wordt met de ampul. Even kijken, er zitten een beetje gelige stipjes op. En die kant van de gele stipjes, die moet op de huid worden aangebracht. Oké. Ah, het is best wel koud. Even kijken of ik hem zo goed heb zitten. Nou, heel mooi weer zo. Ik ga hem eventjes laten inwerken. En verder heb ik vandaag... deze zit een beetje in mijn mond. Zo. Verder heb ik vandaag wat filmpjes opgenomen voor Instagram. Wat ik verder nog ga doen, ik ga even wandelen. Want het is weer echt best wel mooi weer buiten. Ik moet nog een paar kleine boodschapjes doen. En het zit weer in mijn mond. Ik kan denk ik beter niet praten met het maskertje op. En verder heb ik vandaag eigenlijk weer een rustig dagje. Ja, ik heb verlof. Ik heb niet zoveel te doen eigenlijk. Ik probeer ook niet zoveel te plannen, want meestal als ik vrij ben, en dat merkte ik ook tijdens de lockdown, ging ik echt heel erg veel plannen en dan ben je eigenlijk alsnog druk bezig. Terwijl verlof natuurlijk bedoeld is om echt even tot rust te komen en echt even te ontspannen voordat de baby komt. Dus dat ga ik ook zeker wel doen. De eerste week had ik daar wel moeite mee. Ik wilde nog van alles doen en er stond nog van alles op een lijstje. En nu is dat wel zo goed als afgewerkt, dat lijstje. Dus dat is dat geeft ook even wat meer rust in je hoofd. Nou, top!
Goedemiddag. Het is vandaag zaterdag. En Niels heeft vandaag in de tuin geklust bij zijn ouders. Ja. Mooi hek gemaakt. Bijna af. We zijn nu onderweg naar mijn ouders. Want we gaan daar vanavond avondeten. Lekker zampie. We gaan daar borrelen. Mijn broertje die komt daar ook nog heen vanavond. En daarna slapen we bij Thomas en Larissa. En het was het idee om morgen te gaan lunchen met z'n vieren. Maar ja, waarschijnlijk gaat alles vanavond weer op slot. Ja. Dus dan wordt het een lunch bij hun thuis. En dan morgen gaan we naar Niels' zusje. Die is morgen jarig. Leuk weekendje voor de boeg, toch? Ja, we zijn de vieren. Iets makkelijk. Niels, ben jij vervelend vanavond? Hij doet het mooie plaatje verpest. Helemaal via mij. Waar is de arbeiders, hè? Boven werk even. Nu nog? Ja, vanwege de corona persconferentie. Persconferentie. We allemaal dingen even kijken. De grootste is 13 mm. Zit hij weer hoor. Ja, het is hier zover. 1,5 meter. Hier kijken. Ja, wat hadden we vorige keer ook alweer gedaan? Nou. Dit. Wat doe je dan? Dat is een luxe kap, hè? Dit ging me scheren, hè? Ja. Maar ja, hoe die overgang, dat weet ik natuurlijk nooit precies. Maar kijk, ik heb nu 13 mm, dat is de grootste. Ja. Wil je dat eerst doen? Ja, doe maar. Stand nummer 13. Die zet ik erop. Ja, hier heb ik wel een biertje. Je moet, wel even, wel even zeggen dat we je hier niet toe gedwongen hebben. Zijn we hier toe gedwongen? Dit is hun schuld. Weet je het echt zeker? 100%? Daar gaat hij hoor. Ja hoor, kom maar. Kan die? Ja. Oké, okay, daar komt hij. Oh, de bol gaat eraf. Nou, mag ik het ook een keer bij jou doen, Toon? Je hebt het bij mij toen ook mal gedaan. Ja. Wat leuk. Zo, de boel heen. Meid, wat leuk. Helemaal goed. Ik denk, we zijn nog niet aan de voorkant beland. Ik denk echt wel dat je het kan hebben hoor. Misschien wil je het voortaan altijd wel zo. Of je ziet nou wel dat je kaal begint te worden misschien, dat het meer opvalt. Dat kan wel. Als het eraf is bedoel je? Ja, kan. Nee joh. Oké, okay. Nou dan gaat hij hier toch. Oeh. Wat is er? Ja, het is wel dun hier bovenop, hè? Nou, pak de tondeuze maar van je vader. Ik pis hem eruit. Oh, nee. Wacht even. Nu wil ik het zien ook. Wacht even. Oh. Ja, wacht even dat ding af. Gekozen. Maar achterop is het wel vol. Ja, achterop als is heel de bovenkant. Dik. Ja, dat is pap ook. Ja, maar dit is ook langer hier. Ja, ik ben nog niet klaar, joh. Nee. Hey, iets bij de kapper. Goed, hè? Het valt er niet eens op. Nee. Maar is dat je reactie? Het valt er niet eens op. Lijkt niet op jou. Dat behoor ik. Lekker hoor. Nou, zo in het daglicht, zo niet onder zo'n lamp, ziet het er al veel beter uit dan je haar. Ben je al gewend of niet? Ik heb zelf al 2 keer in de spiegel gezien, dus nog niet. Het is wel makkelijk met douchen. Ja, dat zal. Wij hebben gisteren een nieuwe mat binnengekregen voor hier op de vloer. Want Niels heeft best wel veel werkschoenen en het regent vaak buiten, dus dan komt hij binnen en dan is die hele grond hier gewoon vies. Ja, nu valt het wel mee. Maar normaal hebben we dit matje hier liggen en we dachten, straks met die kleine, met de kinderwagen, dan rollen we natuurlijk ook naar binnen als het heeft geregend. Dus we hebben nu een mat besteld die helemaal van hier tot hier komt. Dus die gaan we straks, als we het redden, nog even op maat maken. Kijk, we hadden 2 lapjes hadden we besteld. Deze kleur hebben we uitgekozen. En we zijn nu even de auto aan het schoonmaken. Niels ligt er allemaal in. En stofzuigen. Iets met nesteldrang, denk ik. En ja, we hebben nog spul voor de auto waarmee we de
de kleding even kunnen schoonmaken. Dus ja, we zijn lekker bezig zo. We gaan zo meteen nog even wat boodschapjes doen. En dan richting Lisanne naar de verjaardag. De auto die is weer helemaal schoon. En nu richting de verjaardag. Goedemiddag, het is vandaag woensdag. Ondertussen is Nederland alweer een aantal dagen op slot. We hebben natuurlijk van de week weer een persconferentie gehad. En dit keer scheelt het voor mij wel echt dat ik op dit moment met verlof ben. Dus ik was sowieso al dicht. Maar ja, het is wel echt onwijs zuur weer voor alle salons en alle bedrijven, alle ondernemers, de horeca, die allemaal weer dicht moeten. Ik weet natuurlijk hoe het is. Ik ben zelf natuurlijk ook al 2 keer dicht geweest met de lockdown. En ja, dat is gewoon echt geen pretje. Dus het is echt onwijs balen weer voor alle bedrijven en ondernemers. Vannacht heb ik echt heel slecht geslapen. Niels die had een aantal keer een hypo met zijn suikerziekte, dus die moest er een aantal keer uit. En de laatste keer dat hij eruit ging was om 5 uur 's ochtends. Daar was ik weer wakker van geworden en toen kon ik niet meer slapen. Dus ja, lekker een gebroken nacht gehad. Maar ja, dan kunnen we er vast aan wennen. Maar ik heb net nog even van 11 tot 12 op bed gelegen. Want op een gegeven moment werd ik ook een beetje misselijk van de moeheid. Dus ik heb net nog eventjes lekker kunnen slapen. De mat ligt er trouwens ook inmiddels al in beneden. Die ga ik jullie even laten zien. Even kijken of Magda de stofzuiger al klaar is. Maar volgens mij wel, want ik hoor niks meer. Kijk, dit is de mat geworden. Hij ligt er al een aantal dagen in en het bevalt nu echt al top. We zijn ook echt heel erg blij met de kleur. Want het is een beetje bruin, beige en er zit wat zwart zit erin. En die andere kleur waarvoor we konden kiezen was natuurlijk een beetje zwart antracietachtig. Maar ik denk dat dat wel echt een heel groot zwart vlak was geworden anders. Dus deze vinden we wel echt heel mooi erbij staan. Even de schoenen weer van het kastje. Die had ik er even opgezet zodat de stofzuiger overal bij kon. Kijk, dus die kunnen nu ook gewoon allemaal lekker op de mat staan zonder dat alles vies wordt. Nou, ik heb de stofzuiger nog even 1 rondje laten draaien, zodat niet alles helemaal goed meegenomen. En ik ga ondertussen even de pakjes van de afgelopen dagen uitpakken. Volgens mij van de 17e of 18e tot de 21ste, want dat is het vandaag. En dan zijn er nog maar een aantal over, dus dan zijn de pakketjes op. Even kijken, 18. Of had ik 17 misschien nog? Ik denk het wel. Oké, dit is dus wat er net gebeurde. Eerst even stof en blik pakken en daarna ga ik de pakketjes openmaken. Een chocolaatje. Dit is chocolademelk, of tenminste dat kan je ervan maken. En een chocolademasker. Eigenschappen van cacao zorgen voor een hydraterende, kalmerende en ontstekingremmende werking. Het masker verhoogt het vochtgehalte in de huid en remt het proces van huidveroudering. Breng het masker aan met de vingertoppen, laat 15 minuten inwerken en haal het met een donker washandje ervan af. Hierna de pre-treatment toner. En de chocolademelk, verwarm 200 ml halfvolle melk. Doe dit in een mok en voeg het zakje toe en roer dit en geniet er lekker van. Het maskertje ga ik morgen even aanbrengen, want ik heb daar nu even geen tijd voor, want Anne en Tessa die komen zo meteen langs. Ik heb dan 19. Ook weer met beschrijving. De cleansing foam. Dit is een reinigingsproduct van Novital. Waarom stelt hij niet scherp? Ja, deze. De cleansing foam is voor een wat vette huidtype bedoeld. Deze kan je een pompje aanbrengen in de handpalm. Met wat water mengen, aanbrengen op de huid. En die kan je voor zowel 's ochtends als 's avonds gebruiken. En hierna kan je dan de dag- of nachtcreme aanbrengen. Pakketje 20, dat zijn 2 scrunchies. Voordelen van een scrunchie: staat leuk bij je outfit. Het beschadigt je haar minder snel dan een normaal haarelastiekje. Een scrunchie heeft geen metalen sluiting. Dit hebben veel normale elastiekjes wel. Hier blijf je vaak aan haken. Dat is niet alleen pijnlijk, maar het breekt ook je haar wat sneller af. En je hoeft de scrunchie niet alleen in je haar te dragen, maar je kan het ook om je pols dragen als accessoire. Dus eentje heeft een beetje een velvet kleur. Leuk voor de kerst. En deze is wat meer zomers met een printje. Twee testers. Een Suncare SPF 30 en een Aloe Vera dagcreme.
En ook hier zit een beschrijving bij. Bescherm de huid tegen schadelijke invloeden van de zon en tegen UVA en UVB straling. Hydrateert de huid 24 uur lang. En de aloe vera crème verhoogt de vochtgehalte in de huid en werkt hydraterend en is geschikt voor ieder huidtype. Dat waren de presentjes van de afgelopen dagen. Ik ga eventjes de waterkoker aanzetten en dan komen Anne en Tessa zo meteen. Ik ben even lekker aan het wandelen en ik film even met mijn telefoon, want ik heb mijn camera niet meegenomen. Ik ga straks even naar Alkmaar, want ik ga mijn nieuwe bril ophalen. Ik heb 2 weken geleden een nieuwe bril uitgezocht. Verder ga ik de rest van de pakketjes van aankomende week ga ik in de volgende week vlog opnemen. En aankomend weekend is het gewoon alweer kerst. Ik heb echt nog helemaal niet het idee dat het bijna kerst is. Al zou je me zeggen dat het over 2 weken is, dan zou ik het ook geloven. Even op adem komen. Het is best wel koud buiten, maar het is wel echt even lekker. Even een frisse neus halen. Ik ga hiermee ook de weekvlog weer afsluiten. Ik hoop dat jullie het allemaal leuk vonden. Vergeet geen duimpje omhoog te doen en te abonneren op mijn kanaal. En verder wens ik jullie alvast hele fijne feestdagen. En tot volgende week weer.